Het is heel sweet. Er valt een stukje suikerballen nog wat aan. Als het in Friesland oer zwiert haast, dan haast het natuurlijk oer suikerballen. Ik moet die wat bekennen. Ik heb het laatste stukje suikerballen opeten. En daarom ben ik hier nou bij Gijske. Toon wist alles oer suikerballen, of net soms. Klopt. En het is net iets dreig om te maken. Let's do it. Lekker, lekker. Echt heel lekker. En echt wel zwiert. Want hoeveel zoek ik er nou eigenlijk in zo'n suikerballen? 250 gram. 2 heel oers. De helte van een hele kilo. Een kwart kilo. Yes. Wat zo ik zo voor zo'n suikerballen? Lijkt deze kilo ermee. Bouke, wat is tono als door suikerballen heel bot mist? In Albanië meid je de meeste mensen haar suikerballen gewoon thuis. En ik al is het dan net echt suikerballen, maar een oorproduct, er zit zeker net minder suiker in. Ja, hier op tafel staan al je producten. Ik zie hier al baking soda, boter, mol en aaien. Maar het belangrijkste hier, Cheshire, suiker op zijn Albanese. The name is Cheshire. The meaning is money sugar. I'll use 1,5 kilo. Euro kilo suiker in één product. Kun je het je voorstellen? Dat is wel hele volle. So we'll start with the most important thing, sugar. And we'll add 5 cups. Het zit er nou al hartstikke sweet, als het me vreest. Deze wijn, er zit ook genoeg suiker terug in, hè? Maar het wordt nog volle slimmer, want er komt nou ook nog een siroop, vol met suiker dus, en die wordt oer deze wijn heen jetten. Kies je dat ik, meidje? Ik denk het wel. Nou, het pak eens op, Jer. De complete kilo suiker zit in deze siroop verwerken. Ik zal nou een hap nemen van deze Cheshire Parre. Het is heel sweet. Hij haast iets te sweet, zijn volle suiker. Er valt een stukje suikerballen nog wat aan. Nou, Bouke, dat zul ik zelfs wel even beoordelen. Tada! Hij krijgt een makken. Oh, wauw. Hetzelfde recept als dat we Xavier, maar ze zit er wel een beetje heel. Er zit wel heel veel suiker in, hè? Ja, wel lekker, maar zo echt heel sweet. En dat is ook net gek, dat giet jouw keer zo volle suiker in. Ja. Wist nou ik zo'n suikerbekje? Of was er meer van zout? Laat het even weten in de comments.